Nederlands topspringruiter Michael van der Vleuten is al jaren een vaste waarde voor Team NL. Op de Olympische Spelen in Parijs won hij individueel brons met zijn door de familie Habets in het Limburgse Kerkrade gefokte Beauville. Hij werkt samen met Limburgse collega's in de paardensport en komt regelmatig in onze regio voor training en wedstrijden. Mijn eerste kennismaking met de paarden. Mijn vader die was al professioneel springruiter, al een bestaand paardenbedrijf aan huis. Als klein kind liep ik al vaak door de stal, langs de paarden en zo ontstond eigenlijk ook de liefde met de paarden. Ik moet zeggen, ik was ook wel fanatiek in het voetbal nog, toen ik jong was. Nou praat ik over de jaren dat ik 8, 9, 10... 11 jaar oud was. Dus toen heb ik het eigenlijk allemaal een beetje gecombineerd. Maar op een gegeven moment toch de keuze moeten maken. En ja, die was voor mij destijds niet moeilijk uiteindelijk. En toen het op een gegeven moment ietsje serieuzer werd, toen kon ik natuurlijk ook wat meer wedstrijden met mijn vader samen combineren. En heeft hij mij natuurlijk ook iets meer kunnen begeleiden daarin. Nu inmiddels kan ik van geluk spreken dat ik terug kan kijken op 3 medailles die ik gehaald heb. Een Olympische Spelen is denk ik voor iedere topsporter, maakt niet uit in welke sport dat je zit, een einddoel. Hè. We weten allemaal als sporter is dat het hoogst haalbare. De eerste Spelen in Londen, daar ging ik, moet ik heel eerlijk zeggen, ik was 24 jaar, ik ging daar heel onbevangen naartoe, dus dat ik eigenlijk niet wist wat ik moest verwachten. En ik kwam terug met een medaille, met een teammedaille. En dat je dan op een gegeven moment over heel de wereld fanmail binnenkrijgt van mensen die handtekeningen verzamelen. Ja, die krijg ik door een gewone overwinning niet. Maar dan ga je wel beseffen van, ja, nu heb je wel je naam op de kaart gezet. De andere kant, een individuele medaille, maakt het misschien nog wel specialer, omdat het natuurlijk maar voor 3 mensen weggelegd is. Je hebt daar 1 keer in de 4 jaar de kans voor. En dan moet ik eerlijk zeggen dat de Spelen in Tokio wel heel bijzonder waren voor mij. We zaten midden in de coronatijd. Ik was de laatste starter in de barrage. Nou, en als je dan op dat scherm ziet dat je derde wordt, dat was een gigantische ontlading. De andere kant van het verhaal was jammer natuurlijk dat je dat niet met je familie en het publiek kon delen daar. In de coronatijd zat er daar natuurlijk geen man op de tribune. Dat was in Parijs weer heel bijzonder vorig jaar. Dat dat vrij dicht bij huis was. Dat je die medaille met al je dichtbijstaandsten kon delen, zeg maar, dat moment.